I'm happy. Staat hij al op record? Hij staat al op record. Oh, dus dit is allemaal Dat zou echt kut zijn als we die nu nog aan zouden moeten zetten. Hallo, welkom terug. Bij. Dit is geen podcast. Hey, dit is geen podcast. Hey, het is geen podcast. De podcast. Wat zei ik? Wat zei ik? Dit is geen podcast. Ik zei dit is geen Maar dit is podcast. toch geen podcast? Het is geen podcast. Welkom terug bij Dit is geen Podcast. podcast. De podcast die geen podcast... Hoe doe jij dat? De podcast die geen podcast is. Goed zo. Ik ben Ozaya Ik ben Joël. en welkom terug. Of Fijn. welkom. Dit is geen podcast. Hoe vaak hebben we nu al Dit is geen podcast Ja, gezegd? genoeg. We mogen het nu niet meer zeggen. Ik wil hier een soort van en dan wil ik ze maar een soort Dit is geen podcast counter zo. Ding ding ding. Oh, dat wordt echt een hel om te editen. Dus, vandaag zitten wij op wat Joël noemde een door drieën gesneden gehaktbal. Ja, daar lijkt het wel een beetje op, moet ik zeggen. Het is best Vind ik. comfortabel, eigenlijk. Vind je het comfortabel? Ja, ik zit ook wel prima. Ik zit best prima. Ik zit prima. Vandaag gaan we het hebben over van alles. Van Ja? Joël, waar gaan we het over hebben? Nou, het feit dat deze dag maar 1 keer in de 4 jaar is. Ja, dit is opgenomen op 9... Fuck. Snap jij? Dit is opgenomen op 9... ik ben echt naar beneden aan het krijgen. Dit is opgenomen op 9... op 29... Dit is opgenomen op 29 februari 2024. Dat wil dus zeggen dat de eerstvolgende... Dat wil dus zeggen dat de eerstvolgende aflevering van Dit is geen podcast in 2028 op 29 februari opgenomen kan worden. Ja. Dit is nu hoe ik zit. Ja, ga je het zo doen? Zou ik dan ook wel dichterbij Nee, ik ga het niet zo liggen. Maar ik vind dit eigenlijk ook wel. Maar je Het kan is- zoveel rare Het is poses een aanhouden. comfy gehaktbal. Ja. Nee, maar het is schrikkeljaar. Ja. 29 februari. Mensen die in 2004 geboren zijn, worden nu Zoals Emma. 4 of zo. 4, ja. maar 4. Emma is ook vandaag jarig. Gefeliciteerd Emma. 2 dagen te laat, maar je bent officieel 4. De wet lijkt me- zegt dat je 4 bent. Ja. Maar hoe oud is ze geworden? 16, 17? Zo? 16 volgens mij, ja. Het zou wel moeten, hè, gedeeld door 4. Ja. Kan niet rekenen, jongens. Kan het niet. Nee. Maar dat is wel cool. Maar ik was er zo over aan nadenken. Want eigenlijk, ja, deze dag is eigenlijk best wel bijzonder. Ik vind het best cool hoor. Ik vind het best cool dat we gewoon en een podcast nemen en we zitten op een gehaktbal. En we zitten op een gehaktbal en het is ook nog eens het begin van Hok vandaag. En je hebt een nieuwe lens. En ik heb een nieuwe lens. En. En. Is er nog een N? Is er nog een? Weet ik niet. Ik heb En Europapa komt vandaag Euro. uit. Oh ja! Van Joost. Joost. Als die dadelijk uit is, gaan we even een blind react doen hoor. Ja, we laten jullie wel even weten wat wij vinden. Ja. Maar goed, schrikkeljaar. Weet jij waarom het is? Nee. Ik wel. Want? Volgens mij is het zo dat Waarom is het zo geregeld? door 29 februari lopen onze dagen weer goed. Volgens mij heeft dat met de zon te maken of Ja, zo. omdat dat het wij, een perfect rondje. omdat wij een 24 uur systeem hanteren, hou je op een gegeven moment een paar uur over. En dat vertaalt ongeveer in een dag eens in de 4 jaar. Volgens Ja. mij is dat een beetje hoe wat. Waarom zijn we daar zo niet op precies? Ja, weet ik veel. Of vraag het de hoe heten ze? De Maya's. Ja, de Maya's. Een trein. Ik weet niet of jullie me kunnen zien. Misschien wel. Een trein. Oké, wacht. Ik ga even... Wat gaat hij doen? Ik ga het documentje er even Hij gaat het DigiP documentje erbij pakken. Oh jongens, wat heb ik veel opgeschreven. Ja, ik ben wel benieuwd wat je allemaal hebt opgeschreven eigenlijk. Gooi er maar gewoon eentje op en dan beginnen we daarover. Stel hè, midden in deze podcast aflevering komt er dadelijk zo iemand naar ons toe. Jongens, willen jullie niet op deze gehaktbal gaan zitten alsjeblieft? Dit is historisch monument. Dit staat voor... Waar zou dit voor staan? Eerlijk. Wie wordt wakker en heeft zoiets van... Oh, ik ga een gehaktbal maken. Jongen, er lopen echt crazy mensen op deze aarde, weet je. Wat zou je dan van Oké. zitten op deze gehaktbal? Nu we het over gehaktbal hebben. Oh my god, ga je er een segway van maken? Nee. No way! Nee, ik kan dat niet. Nee, maar ik heb wel... Ik heb hier opstaan. Wat belegt jouw perfecte broodje? Yo! Zullen we daar gewoon even over Dat sparren? is on brand! Oké, ik zat te denken aan een lekker crispy broodje. Die in de pan Zo. een beetje in olijfolie zo kan. Ja. Zoals krapen. Zo.
En daar een beetje olijfolie overheen. Ja, zo. ja. En ik zat te denken iets aan vlees, maar wat van vlees? Sorry voor de vegetariërs. Het moet vlees op. Salami. Of... Nee. Kip of zo. Ja, maar dan wel van die Gemarineerde goed kip. gemarineerde kipdijfiletjes. Met een lekker pittig sausje erop. Zo. Zo'n beetje sambal zo. Ja? Niet te pittig. Sambal oelek? Weet ik niet. Oelek? Oelak. Oelek? Is dat oelek? Oelak. Oelaka. Sambal oelek. Samba. En dat dan op een broodje. En dan, of in plaats van sambal, pesto. Met Pesto? Ja. Kip is heel droog, hè? Dat is super lekker. Pesto. Goeie pesto dan. Tomaatjes. Ja? Heel dun. Tomaatjes. En dan een bruschetta om het Kipdij. wat zachter te maken misschien. Een bruschetta. Ja, dus- of en- kipdijfiletje en dan of een hele goede gouda. Of hele verse parmezaanse kaas. Dan pak je zo'n vuurbrandje zo. En dan doe je zo. En dan doe je dat er zo overheen. En dan. Flikker je weg en maak je hem opnieuw. Wat vond je van mijn sound effect? Ja, dat is goed. Nee. ASMR. Welkom bij Dit is geen podcast. De Oh. podcast die geen. Maar ik hou wel inderdaad van broodjes. Ik ben Ik ook ook weg aan het wel. glijden. I already did. Dit wordt wel de meest rare gepositioneerde. Ja, ik zit. Oh, nu zijn mijn voeten in beeld, dat is ook niet mooi. Nou, dat was dus een. Ja, dat was een comment toch? Een comment met die bewegende voet is hinderlijk. Ik weet het, ik probeer er erop te letten. Wat komt er voorbij? Nog een ambulance. Nog een ambulance. Nou, daar gaat Sowieso comments lezen vind ik best wel leuk af en toe van de podcast. Ja, Want mensen van die hamstervideo nog steeds, Ja. hè? Nog steeds. nog Ik steeds. had het daar laatst met Brolin over. Toen wij nabespreking hadden. Toen was ik zo van die hamstervideo, jongen. Daar commenten nog steeds mensen dagelijks onder. Ja. Dat is echt heftig. Het is Maar ook echt allemaal unieke verhalen. Ja. Er zijn zoveel mensen die op een unieke manier een hamster zijn Ik dacht dat verloren. mijn hamster zeg maar redelijk speciaal was doodgegaan. Nee, dat stelt niks voor. Oké, we wachten weer even op de trein. Als Jasper hier zou zitten, zou hij je zeg maar precies kunnen vertellen. Ja, dat is een RIWF en die is gebouwd in 2005 en de topsnelheid is 129 km per uur. Deze zit van het traject van Maastricht naar Roermond en die draait zich dan vervolgens weer om. Weet je dat ik ook een treinneurt was? Was jij een treinnerd? Ik heb die periode gehad. En of ik die periode heb gehad. Wat voor treinwerk was? Oh, dit is eigenlijk best oké. Dit is de mindfulness aflevering. Open je hart! Doe het! Maar was jij een treinner? Ik was echt een treinneurt, ja. Kan jij mij iets vertellen over treinen? Je had de VIRM. De De VIRM? VIRM is het meest gebruikte... VIRM? VIRM. Het is het meest gebruikte treintype volgens mij in Nederland. Veel gebruikte interrail. Meest gebruikte... Veel volgens mij- gebruikt interrail. Niet modeltreintje. Oh, waar stond dat ook? Maar dat is die dubbellekkertrein. Oké. Ik... Hé, wacht. Dat wil zeggen dat Europapa gedropt is. Hey! Ik ben benieuwd. Zullen we Europapa luisteren? Blijf het maar doorgaan! Hoe lang gaat dit door? Gaat het een heel uur door? Waren wij hier zeg maar om 4:15? Oh, nice. 1 euro papa later. Damn! Ja, First reaction. damn. Ja, ik krijg wel een applausje, ja. Ik ben zeker geen Joost-fan. Ik vind hem wel Ik vind leuk. het eigenlijk misschien zelfs wel vreselijk. Sorry. Ja, maar dit vind ik wel nice. Ik vind dit echt wel wat hebben. Ja, het heeft best wel wat genres, heb ik het idee. En het Ja. begint wat rustig, maar
Hij begint wat rustig. Hij gaat dan meteen zo... pa, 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 Wat pa, pa. een duidelijk En dan, deuntje wordt. en dan opeens is het zo van... weet je wat? DJ Paul Elstak. Ja, maar En dan ineens een of ander super emotioneel Ja. stukje. Maar op het einde stond ook From Me to My Parents. Dat vond ik wel erg Ja. mooi. Dat was wel beetje mooi. denken Florida 2009 Ja, vibes ja, een ja, beetje. ja. Dat einde wel. Dus het is echt een heel Ja, mengelmoesje ik van denk, want hij zingt ook de hele tijd plaatsnamen, hè? Of landnamen. Italië. Italië, Duitsland, ja, dat En die weet ik gaan al. de hele tijd, als hij dan Italië hoort, dan gaat hij, elke Italiaan die dan zegt... Sì, si può guardare cinto, la quadrasetta italiana. Dat je... Zoiets. Io non sono, io sto accanto a biondo sine. Ik ga het niet vertalen. Oké, vooral niet doen. Nee, maar dat is wel... Wow, dat zijn opeens mensen. Nee. Nee, maar inderdaad, of het gaat winnen, weet ik niet. Ik weet het niet. Ik denk dat het wel... Ik moet eerst kijken wat andere mensen doen. Maar ik ben best wel snel kritisch en het deuntje, dat gaat er snel in zitten. Dat is zo'n deuntje, die gaat iedereen kunnen meezingen. Ja man, Maar, dat is wel een lekker deuntje. Top 10 gaat het wel halen. Ik denk het wel. Ik denk het tienetje. zeker wel. Top 10'tje. Zullen we even kijken, top 10 en dan over een paar podcasts later als het daadwerkelijk... Ik zeg nog steeds top 10. Ik zeg... ik weet niet. Top 5 misschien zelfs wel hoor. Top 5? 3 of 4 denk ik. Ja. Winnen weet ik niet hoor. Ik moet echt eerst kijken Ik wat denk andere 3 of mensen 4. Daar zit ik mijn geld. Maar dus ook, ik vind gewoon Joost. Joost is niet mijn ding. Nee, maar ja, weet Jee je, jongens. Jee. Jee. dat is niet, hij is niet Europees. Boeit niet. Maar gewoon jee. Oké. Ja, leuk liedje. Ik ben benieuwd. We hebben het al eerder over het Songfestival gehad. Ja, klopt. Maar ik meen ook dat ik S10 in de video zag. Dat zou kunnen. Ik heb het zelf niet gezien. Maar dan, Als S10 erin zat, of ik heb gewoon echt slechte ogen. het kan wel. Het lijkt me wel een Joost ding om oude Die mensen. gewoon S10 erbij. Gewoon zeg maar mensen die er ooit aan mee hebben gedaan, die gewoon zeg maar mee te laten doen in Ja. de videoclip. Maar in principe, er zit van alles in. Hè. Er zit dat hard stukje in, maar ook dat, ja. Ik denk dat het best wel wat kan worden. En dat Ik denk ze dat het best wel... potentie heeft hoor. Ja. Ja. Maar nogmaals, ik ben geen groot fan. Wel van het liedje op zich, maar gewoon, ja. Dit is weer gevaarlijk. Ik ben weer gevaarlijk. Wat zou er gebeuren hè? Als die gehaktbal gewoon niet loslag? En dat we dadelijk opeens zeg maar, zo met gehaktbal en dan zo... Ja, man. Ja man, Oké, zullen we weer een onderwerp? zullen we weer een onderwerpje aantikken? Ik wou eigenlijk mijn benen zo neerleggen, maar dat gaat net Bro, blijf van mijn broek af. Ja, je zit er nu wel in hoor. Ja, gaat snel. Weet je wat ik heel leuk vond laatst? Of ja, dat vond ik ongeschreven regels. Oké, samenleving of gewoon algemeen? Ja, in de samenleving. Want ik had laatst een voorbeeld daarvoor en dat vond ik eigenlijk best wel grappig. Vertel. Het was donker en ik was met mijn pa ergens in de auto naar naartoe en ik weet niet waar. En er reed iemand voor mij, of ja, voor ons. Die had geen lamp aan, geen lichten aan. En blijkbaar is het dus een ding, want er kwam toen een tegenligger aan. Eerst volgende tegenligger deed groot licht. Ja, En dat is gewoon een mijn- ongeschreven regel. En dan weet je, oh shit, ik heb mijn lampen niet aan. Mijn pap zit er ook altijd. Ik vind dat cool of zo. Ja, ik vind dat, wow. Nice. Ongeschreven regels. Zo, dat staat nergens Dat is in de een wet. ongeschreven Zodra regel, u ja. een tegenligger voor u hebt die geen lampen aan hebt, is het u verplicht om groot licht te doen. Er zijn wel een paar van die ongeschreven regels voor mannen, denk ik. Als mannen opstaan zo. En dan staan ze op. Dat is klaar. Dan weet je, dan is het gesprek afgelopen. Gewoon als ze opstaan zo. Zo, en dan gaan we maar weer. Als je een man een accuborg heeft. Twee keer. Ja. Dat is ook wel een ongeschreven regel. Bij de kassa, als je wat minder boodschapjes hebt, laat je even iemand Laat je voor. iemand voor. Alhoewel dat wel minder gebeurt tegenwoordig, denk ik. Nou, ik heb nog best wel vaak meemaakt. Dan zie je mevrouw met een boodschappenkar. En zegt, wilt u even voor? Ik heb maar ik zie dat u een klein boodschapje hebt. Gaat u voor. Doe je ding. Hup. Hup. Ja. Nee, In een trein of zo gaan opstaan voor oudere mensen. ook. Dat is een mooie. Maar dat staat er volgens mij wel hoor. Ja, is dat Volgens mij staat daar wel zo van ja, in de bus is dat zo. Daar zijn bepaalde plekken die je zeg maar moet vergeven als er iemand staat. Zo. Ehm, Ja. hebben we nog iets? Als je als man zijnde
weet je wel, gaat poelen of zo, of iets wat je al lang niet meer gedaan hebt. Ja. Altijd zeggen, poh, ik heb er wel al even niet meer gedaan hoor, dus verwacht niet dat ik heel goed ben. Ja. Ja. Hoor je die vogel? Die ging echt zo... Vogeltjes. Mannen die fluiten. Dat is dan een ongeschreven regel. Ik kan het niet. Kan je niet fluiten? Maar ik zuig hem zo naar binnen. Je moet blazen. Ik denk dat dit heel raar uitziet. Jij doet dit. Je moet je mond meer tuiten. Als een kusje. Ik heb nog nooit een kusje gegeven. Ik heb geen ervaring. Fluit is sowieso heel raar, stop ermee. Fluit is best raar. Fluiten. Oh. Oké, we blijven stil hangen. We gaan door naar het volgende onderwerp. Ja, het blijft We stil. willen een beetje vooruitgang. Heb je carnaval gevierd? Nee. Volgende. Nee. Volgende. Vastelovend. Nee, we kunnen niet echt zeggen dat wij carnavalvierders zijn. Nee. Maar waarom niet? Ik vier het niet omdat ik er gewoon... Ik vind het heel leuk voor de mensen die het vieren, maar ik vind er zelf gewoon niks aan. Weet je wat ik vind? Het is wel gevaarlijk. Ik vind het een zombiefeest. Leg Iedereen uit. Leg gedraagt uit. zich op dat feest als een zombie. Als jij nu kijkt en je viert carnaval, Jesus. jullie allemaal stuk voor stuk, jullie lopen er allemaal bij als zombies. Jesus. Gesminkt, in een graag pakje. Jesus. Doe even normaal, man. Jesus. Kijk, wat zijn die nou aan het doen? In een leuk pakje, Calm down, man. de hele dag. Bom, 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 bom. Ik denk, als je naar jezelf zou, als iemand dat zou filmen en je kijkt in jezelf terug, dan ga je echt beseffen, wow, yo, ik loop daar Calm gewoon als down, een man. zombie bij de hele dag. Wat ben je aan het doen? Waarom bestaat dit feest nog? Stop, wat vieren jullie überhaupt? Oh, Jesus. Ja? Waarom? Stop ermee. Ik word echt gecanceld. Waarom heb je een soort crisis over carnaval? Stop! Stop met je monoloog. Oké. Ja, ik vind het niet zo God raar. damn. Misschien ga ik het wel een keer proberen om het gewoon te ervaren of ik echt tot een zombie bekeer. Gewoon. Maar ik denk het niet. Nice. Oké. God damn. Ik vier ook geen carnaval trouwens. Maar mij maakt het niet uit of je het viert of niet. Oh. Maar jij vindt toch ook gewoon een verschrikkelijk feest? Ik vind er zelf niks Je aan. vindt het verschrikkelijk. Maar Zeg het maar. ik Zeg vind het maar. Het is een verschrikkelijk feest. Zeg het maar. Worden we nou gecanceld? Jij. Zeg het ook! We worden samen gecanceld. Ik wil niet alleen. Nee, ik vind het... Als je het viert, ik vind het helemaal leuk als je Nee. het viert. Ik ben er zelf gewoon niet zo'n fan van. Doe het niet. Dit moet echt geknipt worden. Nee. Ik ben er echt bang. Nee, ik ga jouw monoloog niet hier uitknippen. Die was echt gecanceld. Die was hè. echt te goed gewoon. 25 berichten? Ja. Echt? Wat heb ik gemist? Ja, de Joost Klein, de Eurovisie. groepsapp is wilde aan het gaan. De winst is van ons. Is hij uit? Ik ga luisteren. Ja, een De winst is kwartiertje van uit. ons. Hij gaat wel diep, man. Eindelijk gaat Got Me in Tears. Hij is heerlijk. Echt goed. Maar ik vraag me echt af hoe ze dit live gaan stagen. Station. Einde is echt pakkend. Ik ga nu luisteren. Hoe heet hij? Europapa. Europapa. Staat op Europa-account. Eurovision-account. Staat ook op Spotify. Het is Joost, you got it. Trust the process. Heb ik dat niet netjes voorgelezen? Ja. Prachtig. Nice. Nee, maar carnaval. Weet je wat het eigenlijk is? Ik heb mensen zien janken in die stad. Echt waar. Ik liep daar met mijn broertje rond toen. Dat was volgens mij een vrijdag. Ik weet niet meer. Volgens mij die vrijdag. Maar weet je wat het is? Stop. Weet je wat het is? Wat is het? Carnaval. Ja. Weet je wat ze vieren? Ja, de vastelovens. Iets met vasten? Eigenlijk is het echt een traditie van honderden jaren oud. En wat er gebeurt is, carnaval wordt gevierd. Van origine is het ook maar 1 of 2 dagen volgens mij. Oké. En het is 40 dagen voor Pasen.
wat er gebeurde, hè, je hebt het suikerfeest. Ja, In het suikerfeest ga je 40 dagen vasten. Of een zoiets. maand. Ik weet niet, een maand volgens mij, een maandje. En dan daarna vier je het suikerfeest. Ja. Bij de christelijken ging dat andersom. Die vierden het feestje, de vaste lovend is avond/nacht, de vaste avond. De avond voor het vasten. Stouwden zich helemaal vol met bier en eten en vervolgens gingen ze 40 dagen vasten voor Pasen. Ja, maar vast dan ook. Ze vasten! Van origine was het feest. Ja, maar nu en dan... moeten mensen Nee, hier alleen nu nog... natuurlijk niet meer! Doe dan helemaal... Ze sminkten zich 500 jaar geleden ook niet, Joël. Het is niet zo... Het zit me gewoon heel diep, Het weet is je niet wel. zo dat Jo Bonte 500 jaar geleden ook al op het podium stond. Yo, wat? Zou best kunnen, hoe oud is die man? Dat weet niemand. Niemand weet hoe oud Jo Bonte is. Jo 60. Bonte, wat een legend trouwens. Bro, hij werkt gewoon samen met die man. Werkte. Hij werd bekend door de Survival tips. survival tips en dat. Hij is toen Goeiedag, vandaag ga ik nu uitleggen wat je moet doen als er iemand met een geweer op je afloopt. Je moet zo snel mogelijk alle spullen loslaten. Ga zo snel mogelijk achter een boom staan en zorg ervoor dat niemand u kan zien. Als het echt niet kan, kunt u ook op de grond gaan liggen. Ja, toen ging die carnaval dingen maken. Wat een figuur is dat, hè. Ja. Nee, Is die in het echt ook zo? Ja, dat is echt... het is geen mensen typetje. vragen dat altijd van... Oh, maar is die in het echt ook zo? Ja. Dat is geen typetje. Dat is geen typetje. Die man, die heeft mij... De eerste keer dat ik hem zag, met mijn oud stagebedrijf... toen heb mijn stagebegeleiders hem volgens mij echt 4 uur alleen gelaten met hem. Hij hield zijn mond niet. We hebben het gehad over hoe... Het is een onwijs slimme man. Begrijp me echt niet verkeerd. Het is zo'n onwijs slimme man. Die man heeft aan de TU gestudeerd. Die man die leest alleen maar. Die heeft websites gemaakt met allemaal programma's en oplossingen voor codes die nog steeds bekeken worden. Maar ja, weet je, hij is zo slim dat hij gewoon de sociale norm kwijt is of Ja, zo. ja. En nu staat hij in een winkelwagen. Nu zit hij in een Een roze winkelwagen op het podium. Ja. Ja. Lachen, man. Cool. Nee, maar ja, dat is carnaval dus. Vastelovend. Ik weet ook niet wanneer de muziek erbij gekomen is eigenlijk. Nee. Ik weet ook Maar niet... er zijn ook, ik hoor best wel veel dingen over, carnaval, we zijn eigenlijk die oude sfeer, die vaste lovensnummers. En nu maar- is het alleen nog maar hardstyle. Ja, en dat vinden ook die OG carnavalvierders wel een beetje jammer. Ja, ik weet, we krijgen echt honderdduizenden appjes de Ik krijg hele een tijd. appje van Joe. En wat En vind je van één het nummer stuk van door. Joost Klein? Het is een samenwerking met Paul Elstak en hij wilde 100% Dutch gaan. Het is wel echt gelukt. Willen we het hebben over de Vision Pro? Want dat is ook een Oké, trend. nee, we kunnen het best hebben over de trend? Vision Pro. Hij is nog niet uit Nederland, of wel? ik vind het niet zo. Ik ben er ook niet zo... Ik heb een paar video's gezien van Ryan Trahan en Jerry Riggs Everything, volgens mij. Ik vond het wel... Het is een Het is een leuk idee. Het is een grappig ding, maar het is duur. Ja. Ik heb een... Wat als hij gewoon echt gewoon... Ik heb de helft van zo'n de prijs Oculus was. Quest. Daar heb ik €200 voor betaald. Ja. Maar dat is wel een premium product, hè? Nee, ja, maar je betaalt echt voor de naam. Ja. Apple Vision Pro. Ja, en ik denk ook de techniek is heel moeilijk. Je bedenkt dat ding met je ogen en met je handen. Ja, dat is waar. En met Oculus heeft ook wel al een paar jaar hand gestures. ja, met je ogen. Je hoeft er alleen nog maar te kijken. En dan- Ja, maar dat is eye tracking. Je trekt het niet witte deel van je oog. Oké. Dat is denk ik met een AI zo gedaan. Want je Ah, ja. ogen bewegen heel duidelijk. Ja, en hè? het ding is van glas helemaal en aluminium, dus ook van dat zwaar. Dus het schijnt ook zwaar te zijn dat mensen dat echt een ding is dat die best wel zwaar is. Ik hoor alleen maar positieve dingen over die headstrap. Nee, juist niet. Oh ja, Die- ik juist wel. Deze? Over dat achterste Die is stukje. vreselijk, die schijnt vreselijk te Oh, ik zijn. hoor alleen maar mensen die er super hyped over zijn. Ah. Ja, je krijgt ook zo'n andere mee. Dan krijg je hem ook nog eentje. Heb je nog zo'n draadje zo. Maar ja, dat is... Nou ja, hij is gewoon heel duur. En Maar stel, hij komt naar Nederland en dan betaal je daar €3000 voor. ik denk dat Zou jij dat doen? deze gaat niet eens naar Nederland komen, denk ik. Nee? Nee. Want ik denk... Er is een theorie daarachter is dat ze even een paar generaties gaan maken. Ze beginnen nu met de Pro. Maar waarschijnlijk is het ook dat er nog een Vision Air komt. Of een normale versie die een beetje voor de normale consumptie Ja, gebruikt is. van 400 die wel 500 betaalbaar euro is, of zo. zeg maar. En ik denk dat de Vision Pro echt een beetje aan het kijken is dit een ding? Werkt dit?
En dat ze dan kunnen kijken, oh ja. Ik vond het wel insane, die hele customer service ding. Ik weet niet of je dat hebt meegekregen. Vertel. Heel veel Apple Pro's die hebben dus nu een soort error waardoor het schermpje op de voorkant niet meer werkt. Ja, en maar dat kan dus niet opgelost worden met een kabel, want hij heeft geen kabel input voor Nee. een USB-C. Dus dan moet je naar de Apple dingen en dan betaal je dus gewoon €100 om even zo'n error te laten fixen of zo. En er was €400 voor een stukje glas. Ja, en ze hebben het wel echt super zo gemaakt dat alleen Apple het kan doen voor Ja. nu. Ja, dat vind ik wel vaag, weet je wel. Dan betaal je al €3000 voor zo'n ding. Maar Ja. dan zou je toch zeggen, als je een scherm moet vernieuwen, dat je daar geen €800 voor gaat Ja. betalen of zo. Maar Apple noemt het ook, ik weet trouwens überhaupt het verschil nog steeds niet tussen VR en AR. Augmented reality en virtual reality. Nou, leg even kort uit. Augmented reality is bijvoorbeeld door een tablet of een telefoon. Als je dan door je telefoon kijkt, dan zie je van alles. Virtual reality is als je daadwerkelijk iets door je ogen hebt, waardoor je echt in een andere wereld zit, zeg maar. Oké. Augmented reality is nog steeds in onze wereld. Virtual reality is in een andere wereld. En als zo'n het ware. Vision Pro, dat is een vermenging. Hè? Een dat vermenging is van de echte wereld twee, met de neppe wereld. Maar Apple zegt, nee, dit is geen VR, dit is een spatial computer. Dus een ruimtelijke computer. Dus dat is ook weer zo dat ze Ja, weer kan eigen ook wel. term gooien. Kan ook wel, maar ja, dat is Apple, hè. Timothy. Ja. Timothy Cook. Timothy Cook. Timothy Cook. Tim Cook. Timothy Cook. Hij gaat ermee stoppen hè, binnenkort. Gaat er ermee stoppen? Ja. Dat zijn een beetje wachten dat hij ergens eind dit jaar misschien een stokje overdraagt. Wie gaat het van hem overnemen? Weet ik niet. Waarschijnlijk die guy, die rennende guy. Die rennende guy! Ja, het zou best kunnen dat die rennende guy Ik vind wordt. dit vind ik altijd zo'n leuk stukje. Dat er altijd zo... En dan wrijft hij even zo door zijn handen. Introducing iPhone blablabla. Introducing the iPhone 16. It's the exact same. Ja, met USB-C. Met een always new design. Ja, het is al 10 jaar precies hetzelfde. Ja, maar is dat niet ook bij Samsung dat ze een beetje in herhaling vallen? Ja, Want je maar krijgt het nee. altijd door over Apple. Ja, Apple doet al geen Ja, verandering maar meer. Samsung adverteert er niet mee zoals Apple dat doet. Met gewoon dingen die eigenlijk niet Samsung is veranderd gewoon zijn. van, yo, deze processor is goed en deze camera is zeg maar net zo goed als jouw camera van €3000. Ja. Hij ziet er hetzelfde uit. Boeien, we gebruiken ook al 20 jaar dezelfde kleuren. I don't give a shit. Ja, nee, dat is zo. En Apple is zo van, yo, maar deze is... Wat was dat van geluid? Dat was mijn knie. Oh! Dat klinkt niet goed. Oh, Jesus. Bah. Bah. Bah, Bah. bah, Bah. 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 Ja man, dat is ook wel. Bam, bam, bam. Boom, boom. Jesus walks. Jesus walks with me, with me, with me. Is het Kendrick of Kanye? Kan niet. Jee. Ik werd er zelfs op aangesproken door Quensley. Die zei, het is geen Kanye meer, dit is Jay. Hij heeft op alle platformen heeft hij zijn naam veranderd van Kanye naar Jay. Hij heet toch gewoon nog steeds Kanye West op Spotify? Ja, dat wel, maar volgens mij is dat heel moeilijk om aan te passen. Voor mij is het gewoon Kanye. Hij wil, volgens mij wil het gewoon aangesproken worden met J. Maar J. waarom J? Als een Jezus? Of? Weet ik niet, gewoon Griekse letter E. J. Maar daar had ik het met Quensley over en dat was ook best wel interessant. Kanye is weer helemaal terug. He's back. Oké, just go ahead. Ik zeg geen nee tegen een Kanye segment. Nee, maar doe mee. Je moet niet mij de hele podcast laten volgen. Maar kijk, ik weet niks over Kanye. Als jij zegt Kanye is back, dan... Hij is in 1 maand van 50 miljoen luisteraars ongeveer per maand naar echt, volgens mij echt 75 of zo. Door 1 albumpje wat hij heeft gedropt. Dat is toch best... Kijk, het is niet als een Taylor Swift. Een Taylor Swift heeft... Yo, Doggo Fight. Gekke Een vecht. Taylor Swift die heeft nog steeds een 100 miljoen luisteraars per maand volgens mij. Volgens mij berekent Spotify per maand volgens mij. Ja, volgens mij heeft hij echt ook een keer 1 miljard gehad of zo. Ja, maar toch alles wat hij doet hè, zijn uitspraken, het maakt niet uit wat die man doet, mensen luisteren toch wel. Nou, maar hij maakt ook wel oké muziek. Toch? Hij maakt ook wel oké muziek. Maar ik geef wel toe, die man is knettergek. Ik ben niet zo iemand die dat ontkent. Ja, nee, kan je dus gewoon niemand. Nee, hij is knettergek. Die man is echt knettergek. Maar hij is ook bipolair, hè. Dus hij heeft heel veel wisselingen en vibes. Dus dan dacht hij, ja man, ik ga christelijke muziek maken. Ik ga echt God aanbidden. En nu zingt hij I'm the new Jesus bitch. Dus ja.
Nee, maar weet je, ik vind dat hij best oké muziek maakt. Ik vond bijvoorbeeld die nu van Spotify afgehaald is. Oh, I'm alive. Ja, dat komt gewoon omdat hij die Dat sample komt door die mag hij niet sample. gebruiken. Maar ik vond ook die tekst wel goed. Don't die, don't die. En ik vind dingen... niet van Vultures, maar zo'n andere. Vind ik ook wel oké van hem. Ik ben even kwijt welke. College Dropout. Die? Nee. Nee, Late Registration. ik weet het niet. Als ik daarachter kom bij Good de morning. eerste die het hoort. Flashing lights. Die vond ik ook wel oké. Maar ja, weet je, hij maakt muziek. En that's fine. That's fine with me. Ja. Ik ga momenteel heel goed op het album Danda. Danda. Dat is de naam van zijn moeder, toch? Danda, ja. Dat is wel legendarisch. Danda. Als je... Er is letterlijk, het eerste liedje heet Danda Chant. Mag ik hem even voor je zingen? Ja, Ik doe ongeveer 15 seconden van het liedje. oké. Danda, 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 danda. Danda, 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 danda. Danda, Dit is echt... danda, Dit is nog net... danda, Dat waren je... danda. Dat is het liedje. Het is gewoon echt een minuut lang gewoon danda. Danda? Danda. Weet je, D-O-N-D-A. Danda. soms haat ik het een beetje om, zeg maar, internetkennis te hebben. Ik Ja. fietste laatst bij mij thuis weg. En dan zaten zo 2 jochies op de fiets. En ik denk echt dat die, zeg maar, 11 of 12 waren. En die waren zo van... Ja, maar de developer van het spel, dat is dus Mob Games. En dit en dat. En zo. Ik was zo... Hé, die zijn van Poppy Playtime. Dat is incorrect. Dat is Mob. Heb je ze verbeterd? Nee, dat klopt wel. Het klopte wel. Mob heeft inderdaad Poppy Playtime gemaakt. Maar ik vond het echt zoiets van... Bro, die koters zijn, zeg maar, 10 jaar jonger dan mij. En die denken ook na over Poppy Playtime. Weet je wel? Dacht je niet, wauw, wat een mooi moment. I'm alive. Ja, hebben we. Maar weet je wel, hij gaat nog een vrijdag, nee zaterdag, gaat hij nog een album Ja, droppen. wat is het nou? Vrijdag of zaterdag? Hij zegt, weet ik niet, vrijdag. Iedereen Gaat dropt er op vrijdag. Gaat die Vultures 2 ook uitstellen? Weet ik niet. Zou best kunnen. Maar er zijn theorieën, het is al helemaal gelekt hè. Dus in principe, volgens mij dat album is al helemaal klaar. En volgens mij heeft hij eerst steeds het verschoven. Omdat hij, ik wil nog even dit afmixen. Even dit nog anders doen. Even dit nog doen. Maar ze zelfs als Playboy Cardi, dat snap jij ook allemaal niet. Maar Playboy Cardi die heeft al maanden een album klaar liggen. I Am Music. Maar hij is gewoon echt aan het wachten. Dat doen de meeste artiesten. Gewoon wachten tot er ergens een vrijdag is, tot de hype weg is. Want, vergeet niet, Taylor Swift gaat ook nog ergens in april droppen. Dus en voordat die mega hype ook weer eens een keer omlaag is. Kijk, dan pas kan je. Je moet uitzoeken wanneer je gaat droppen. En op zich, Jay zit nu helemaal in zijn moment. Hij heeft nu hype. Hij was afgelopen vrijdag, ergens deze week in Paris. Mag jij 1 keer raden welk liedje hij heeft gedaan? Ik mag het niet zeggen. N-word in Paris. Hier, dat vind ik mooi dat hij dat ook kan. Maar ja. Vind ik mooi. Ik denk dat wel weer genoeg, want mensen gaan echt wegklikken. Mensen gaan echt wegklikken door jouw Donda. Donda. Dankjewel voor het kijken. Wat vond je daarvan? Dankjewel voor het kijken, luisteren, aanhoren van ons gezeiver. Zijn we al klaar? Van ons gezeiver. Oh, wel snel. We zijn al klaar. Ja? Ja, we zijn al Oh. klaar. Ik vind van wel. Ik dacht we beginnen pas net. Nee hoor. Dankjewel voor het aanluisteren van ons, zoals ze dan heel mooi in Limburg zeggen, ons gezeiver. Wow mannen. Dankjewel voor het luisteren, dankjewel voor het kijken. En dan zie ik jullie heel graag in de volgende aflevering van Dit is Geen Podcast. Houdoe. Doei! Houdoe. Tuk nu! Ah.